Jorrit Bergsma, het slaagt uiteindelijk net. Maar toch even benieuwd hoe sto die rit nou ingang wist. Ja, je wil hem gewoon goed oppakken. En ja, eigenlijk wil je wel rond een 31-0 eronder de les wat rijden. Dus ja, dat wil ik gewoon opzieken. En ja, ik probeer het goed wel, maar ja, het woe net. Ik kwam net verder dan 1-2, 1-3 en dan... ja, dan verkloot je dan eigenlijk op het laatste ik nog. Dan wil je nog, ja, het is misschien nog een wanhoopspoging om nog 71 naar beneden te brengen. Maar dan doe je dat op 10 nog maar 4 rondjes te gaan. En dan, ja, dan verkloot je het helemaal in de laatste 2 rondjes. En dan let je, wat is het, 3, 4 seconden is. En dan, Ja, toen ik de laatste ronde. Ja, hoe kan dat? ja, dan verspil je alles. Ja, het is, ik weet het net. Dus dit zeg ik net onkom en normaal sprutsen dan... ja, dan mag ik die steady state mag ik oppakken en dat mag ik naar huis te rijden. En, ja, maar ja, ik hoor die rondetier en ik ook net naar beneden krijgen en dan, ja, dan komt dit eruit. Is het op? Ja, op? Nee, weet ik net. Ja, de kwarte afstand, dat kon wel 5 kilometer via een aardige 5 kilometer. En, Je laat aan, maar die coach die zei van ja, als je een stretcher hier een keer op de 4 kilometer, dan ben je net wurg. Dan ben je wel, dan kun je wel wat. ja, is ik zo. En, Is er dan mentaal wat? nee. Ja, tegen net. Ik probeer hem gewoon vanaf het begin. Ik riep mijn beste races als ik gewoon direct zo goed oppak. Maar ja, die tieren die gewoon te langzaam. En, Nee. ja, ik weet het net. Nee, want je laat aan, maar die zei van maar eigenlijk me vreeg je. Ik weet net dat er wat is. Of er is mentaal, verdriet. Misschien is er wel wat. Nee, weet ik net. Nee, het is niks. Net een kopje vind je wel goed. Ja. Maar ja, dit weer wat het doet weer. Ik weet het net. Nee, behalve het feit dat het fysiek dus even net wol op het moment. Ja, that's it. Dat is die enige verklaring op de stuit. Ja, ik denk het. Ja, ik weet het net. Nee, en nou? Ja, nou... ja. Tomme allrounder, dacht ik. Nee, we hebben 5 kilometer nog en daar maak ik nou de meeste kans op straks een week afstand. Dus daar richt ik nog vol voor. Ik hoop dat ik maar de master dat ik nog verder kan en ja, begin te zien. Ja, ik dacht maar eerder dat allrounder was wel een beetje krap van, maar zou dat toch een serieuze optie wijzen kunnen? Nee, ik denk dat het sowieso zaak is dat ik gewoon een goed trainingskamp draai straks begin januari. En dat ik en waarom naar de basis gaan en gewoon... ik kan nog wel naar de EK gaan, maar als ik staan 10 kilometer in rondrijd, dan heb ik er helemaal niks te zien. Dus nee, dat lijkt me net een goed idee. Komt ervoor. Jo.